Natuurbegraafplaats Weverslo bestaat nu een aantal jaren en wordt steeds meer een plek die voor uitvaartbegrafenissen wordt gebruikt. En ondernemer G. Peterink, ja, die heeft echt ook plannen voor een tweede natuurbegraafplaats elders in de provincie. En onder andere daarover komt hij vanavond vertellen. G, welkom. Dag. Ja, G, waar komt eigenlijk überhaupt het idee vandaan om een natuurbegraafplaats te beginnen? Ja, daar kan ik wel kort over zijn. Dat komt van mijn vrouw. Die heeft dat bedacht. Ja. Vervolgens heb ik dat nog 2 jaar tegen kunnen houden. Maar toen zijn we gaan onderzoeken wat de mogelijkheden zijn om dat te realiseren. Ja. En dat hebben we gedaan omdat wij wonen op een klein landgoedje, Weverslo. 7 hectare bijna. En wij zochten mogelijkheden om dat gebiedje verder te ontwikkelen, in stand te houden als een stukje landschap, natuur. En dat kost geld, daar moet je geld voor hebben. En wij zochten mogelijkheden om dat te doen. Nou, dan kun je daar een pannenkoekenrestaurant beginnen, maar die zijn er al genoeg. En toen kwam het idee van de natuurbegraafplaats. En waarom sprak ons dat aan? Omdat je op deze manier het natuurbelang kunt dienen. Mensen de mogelijkheid kunt bieden die dat willen om in die natuur een plek te hebben, een graf te hebben, begraven te worden. En op die manier dus ook inkomsten te hebben waarmee je niet alleen nu, maar ook voor de hele lange termijn dat stukje landgoed, landschap kunt onderhouden. Ja, want even voor de kijkers die naar dit programma kijken, kun je kort eens omschrijven hoe die natuurbegraafplaats eruit ziet? Gewoon natuur. Als je er wandelt, dan zie je eigenlijk niks bijzonders. Als je goed oplet, dan zie je soms hele kleine houten sculptuurtjes staan. Dat kan een boomstronk zijn, dat kan een houten schijf zijn. Soms is het een stukje hout wat bewerkt is door een houtkunstenaar, dan noem je dat een sculptuur. Ja. Beperkte afmetingen, dus het mag niet domineren, niet overheersen en niet detoneren. Het mag niet uit de toon vallen. En wat is er nou zo, ja, het is een bijzondere plek, maar wat is er nou bijzonder als je naar die begraafplaats kijkt, naar de organisatie en de onderneming? Nou, het boeiende is dat toen wij daarmee bezig waren, toen ontdekten wij dat op het moment dat wij de eerste begraving hadden, wij een verplichting voor altijd op ons hebben genomen. Een grafrecht bij ons is een recht voor altijd, dus niet zoals dat nu gebruikelijk is, vaak voor 10 of 20 jaar. Maar je hebt een grafrecht voor eeuwig. En dat betekent ook dat je de plicht op je neemt om dat stukje natuur voor altijd als natuur in combinatie met natuurbegraafplaats te onderhouden. Dat vraagt als van je organisatie wat bijzonders. Dat moet juridisch goed afgedekt zijn, dat moet organisatorisch goed afgedekt zijn en dat moet financieel goed afgedekt zijn. Want dat is nogal een verantwoordelijkheid die je op je neemt. Ja, en dan ben ik vrij optimistisch in dat opzicht, maar de mensen vragen ook altijd, hoe doe je dat naar de toekomst toe? Nou, niemand gelooft dat ik dat altijd zal doen. Nee, dat roep ik wel eens, maar dat gaat niet. Dus we hebben een organisatie gemaakt, we hebben een stichting gemaakt waarin onze kinderen vertegenwoordigd zijn en waar ook externen in zitten, die eigenlijk de verantwoordelijkheid op zich hebben genomen om naar de toekomst toe het fonds te beheren wat we nu vormen uit de inkomsten die we nu hebben, om vanuit dat fonds in de toekomst het gebied te onderhouden. Ja. Dus de mensen die die plek hebben weten dat ze tot de lengte van jaren een stukje natuur mee onderhouden. En er is nog iets bijzonders aan die plek, en dan vraag ik me af hoe je dat doet, want je combineert met die natuurbegraafplaats, of daar dien je een maatschappelijk belang, maar je hebt ook nog een culturele passie en dan ook dat ondernemersdoel. Hoe combineer je dat met elkaar en met name ook dat stukje, dat culturele doel, daar ben ik benieuwd naar. Ja, dat zit een beetje in onze genen, daar kunnen wij ook niks aan doen, die belangstelling hebben we. Even terug naar toen wij bezig waren met het zoeken naar een goede invulling van dat gebied. Toen ging in de discussies, hebben we wel eens gezegd, expositieruimte enzovoort. We hebben iets met kunst, met natuur, met cultuur. En we hebben een programma nu langzaamaan opgebouwd, bestaande uit workshops, therapeutische sessies, rouwverwerking, maar ook gewoon kunstactiviteiten. We organiseren concerten. Er zijn echt concerten in het bos? Ja hoor, we hebben 3 september, ik meld het maar vast voor de mensen, is er het volgende zomerconcert. En dan brengen wij een programma met muziek, met literatuur, met gedichten. Een muzisch programma noemen wij dat. En dat past helemaal in de sfeer van die natuur, want het is een programma wat wel aansluit bij, noem het maar, de cultuur rondom het levenseinde. Dat wil helemaal niet zeggen dat het allemaal heel droevig is, om een voorbeeld te noemen. Ja. We hebben vorig jaar een Dixieland orkest gehad, wat bij ons een optreden heeft verzorgd. Ja, dat zou niet in eerste instantie bij me opkomen, inderdaad. Maar dan moet je eens kijken op YouTube en dan moet je eens kijken in New Orleans hoe daar Dixieland orkesten de funeral muziek verzorgen bij begrafenissen.
Daar heeft de Dixieland muziek zijn oorsprong. Dus we hebben een groep gehad die daar heeft laten zien hoe ze in slow tempo de overledene wegbrengen en in uptempo terugkomen. Nou, zo kun je heel veel muziekvormen laten zien bij ons. Ja. Wij genieten allemaal van prachtige requiems. Daar gaan we naartoe en daar genieten we van, vinden we prachtig. Maar wat is een requiem? Dat heeft met de dood te maken. Dus in de kunst heb je heel veel mogelijkheden om te laten zien hoe je de mens kunt verbinden met natuur en cultuur. Ja. En dat is wat we doen. Nou, en er spreekt een en al passie uit jou als ik dat zo zie. Ja, beslist. Er zijn een aantal natuurbegraafplaatsen in Nederland, heb jij mij verteld. Maar jullie werken heel direct samen met één natuurbegraafplaats in Drenthe, Hilligmeer. Ja. Wat moet ik me voorstellen bij die samenwerking? Nou, we zijn jaren geleden toen wij begonnen, zaten zij in dezelfde fase als wij. We hebben elkaar ontmoet en we zijn heel veel samen opgetrokken. Je leert van elkaar, je wisselt ervaringen uit. Toen wij 1 keer in bedrijf waren, zal ik maar zeggen, toen werden we heel vaak gevraagd om onze ervaringen te delen met anderen. Dat doe je een paar keer tot je ontdekt dat je eigenlijk je concurrent gratis zit te voeden. Ja. Dat is voor een ondernemer nooit slim om te doen. Dus daar zijn we mee gestopt. En toen hebben we tegen elkaar gezegd, waarom bieden wij onze expertise niet aan anderen die ook een natuurbegraafplaats willen realiseren. Want die behoefte is er en die belangstelling is er. Dat is nu zo ver gegaan dat we die samenwerking in een aparte organisatie hebben vastgelegd. Dat heet Natuurbegraafplaatsen van Waarde. En vanuit die organisatie ontwikkelen wij op dit moment elders in het land nieuwe natuurbegraafplaatsen. Kijk, en een van die nieuwe natuurbegraafplaatsen, want dat is ook waarom je hier zit, die gaat er komen. En wel in onze eigen provincie, toch? Ja, klopt. Eigelshoven, hè, dus hij heet Eigelshof, midden in Parkstad. Ja. Heel bijzonder. Het is een gebied met een historie die komt uit de mijnbouw. En daar ontwikkelen we een nieuwe natuur in combinatie met natuurbegraven. En dat doen we vanuit het Van Waarde, dus we hebben dat in een formule uitgewerkt, zal ik maar zeggen. Ja. En daar ontwikkelen wij in dat gebied een natuurbegraafplaats, wat ik al zei, waar die prachtige combinatie van natuur, cultuur en de cultuur rondom het levend zijnde, het begraven, samenkomt. Ja. En is dat omdat jij daar zelf naar op zoek bent geweest, of heb jij vanuit die omgeving de vraag gekregen om dat te doen? Nou, dit is wel een heel bijzonder verhaal hoor. 10 jaar geleden op excursie gegaan naar Engeland toen wij het idee hadden. En toen was er in dat gezelschap iemand uit Kerkrade. En die vertelde mij dat hij daar bezig was met een initiatief. Hij heeft daar 10 jaar over gedaan, heeft daar niet zo heel veel mee gedaan. Heeft wel de bestemming erop gekregen. En afgelopen jaar ben ik weer met hem aan de praat geraakt. En zo gaan die dingen dan. Ja. Is het ook nog mogelijk dat er in de toekomst wellicht nog meerdere natuurbegraafplaatsen gaan ontstaan waar jij een hand in hebt? Een beetje een lastige vraag. Ja, die gaan er zeker komen. We zijn op meerdere plaatsen in Nederland op dit moment met projecten bezig. Allemaal hele bijzondere plekken. Is er een mogelijkheid voor mensen die, als ze deze uitzending hebben gezien, die denken van, goh, daar wil ik eens een kijkje nemen om dat te doen? Ze moeten morgen komen, dan hebben we open dag. Dat doen we ook elk jaar, waarin we mensen laten zien wat er bij ons mogelijk is, met allerlei informatie eromheen. Elke woensdag, zaterdag en zondagmiddag in de zomer is ons informatiecentrum bezet met vrijwilligers. We hebben ook een hele groep vrijwilligers. En dat informatiecentrum is? Janslust 11, Heide. Ik zeg altijd in de Peel tussen Deurne en Venray. Ja. Want de mensen bij ons die komen uit heel Nederland zelfs, maar de meeste toch uit een straal van 25 kilometer rondom Venray. Oké, nou, wij wensen jou in ieder geval, ook samen met jouw vrouw en iedereen die hierbij betrokken is, heel veel succes. Dankjewel voor je verhaal. Oké. Dank je.